In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het CMC zich distancieert van een rapport. Het gaat om een rapport dat is opgesteld door inspecteur-generaal voor de volksgezondheid Serving Kelly over de dood van een patiënt in maart 2021. Het ziekenhuis, het CMC, distancieert zich daarvan. In het rapport wordt namelijk gezegd dat de patiënt is overleden door een medische fout. Volgens de inspecteur-generaal is de patiënt acuut komen te overlijden na de toediening van een middel dat niet geschikt is voor het doorspoelen van een infuus. Het CMC stelt daarin tegen dat zowel de klachtencommissie als de onafhankelijke medische tuchtcollege hebben geoordeeld dat het een natuurlijke doodsoorzaak betreft. Volgens het ziekenhuis is er niks van waar van de beschuldigingen en zeggen ze dat ze de vergaande, ongefundeerde, onprofessionele en ongepaste verwijten naast zich neerleggen. We gaan even verder met het CMC, want er is een hoge score in een enquête die het CMC heeft gehouden. Het gaat om een tevredenheidsenquête en daaruit komt naar voren dat het ziekenhuis een 8,4 krijgt van de patiënten die zijn ondervraagd in december vorig jaar. Andere cijfers uit de enquête blijven onder meer dat ze wat betreft de kennis van de artsen, het veilig voelen in het ziekenhuis en een respectvolle behandeling hoge cijfers scoren. Waar het minder positief is, gaat het over de wachttijden in het ziekenhuis en over de bijwerkingen van medicijnen. Het CMC heeft de enquête gisteren bekendgemaakt. Dan gaan we naar consequenties voor de raffinaderij. Die zijn er toch, dat zegt oud-vakbondsman Hensley Harms. Die laat weten dat de sancties die Amerika heeft opgelegd aan Venezuela, of in ieder geval weer heeft geïnstalleerd wat betreft de oliesector van het land, gevolgen zullen hebben voor Curaçao. Nou heeft eerder de directeur van de RDK laten weten dat hij die gevolgen niet zag. Maar volgens Harms zullen de sancties van Amerika gevolgen hebben, onder meer voor het Settlement Agreement dat de PDVSA en de RDK hebben ondertekend en de plannen om de raffinaderij weer open te krijgen. Want hoe je het ook wendt of keert, door de Amerikaanse sancties zal het moeilijker worden om een Venezolaanse tanker op Curaçao te krijgen, aldus Harms. Magie is een collectieve inspanning. Het zijn mooie woorden, die werden gisteren uitgesproken door de nieuwe vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Zijn naam is Edson Hato en hij gaf gisteren een bijzondere speech. Hij riep in die speech onder meer op tot samenwerking binnen het Koninkrijk, maar wenste vooral meer magie tussen de verschillende landen. Magie die volgens hem moet resulteren in concrete voordelen voor de bevolking van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. De receptie bij de vertegenwoordiger in Scharlo was druk bezocht en later in deze uitzending besteden we meer aandacht aan de speech. De politie houdt 3 mannen aan. De politie heeft gisteren op de Helmin Magno Wiels Boulevard een auto aangehouden. Daarin zaten 3 mannen en die zijn gearresteerd. Ze werden op de grond gelegd en moesten daar blijven liggen terwijl de politie de auto doorzocht. Een man had eerder op de dag aangifte gedaan van diefstal in zijn huis. Daarvoor zouden de 3 verantwoordelijk zijn. In de auto werden geen gestolen spullen gevonden, maar de politie heeft de mannen wel meegenomen naar het politiebureau en heeft de zaak verder in onderzoek. Dan was er een ernstig ongeluk met 4 gewonden gisteravond op de Caia Dominico Don Martina, beter bekend als de Nieuwe Haven. 2 auto's knalden met hoge snelheid tegen elkaar. De politie gaat ervan uit dat een van de auto's door een rood licht is gereden, maar de gevolgen waren aanzienlijk. De auto's hebben veel schade opgeleverd, maar ook 4 mensen moesten naar het ziekenhuis worden gebracht met de ambulance. Vooral een jonge passagier was er ernstig aan toe. En dan gaan we naar Bonaire, want op Bonaire kunnen de bevolking Sahara-zand verwachten. Dat gebeurt dit weekend. Zoals bekend is het droge seizoen genaderd en komend weekend zal er weinig tot geen regen zijn op het eiland. Maar, zo heeft de Meteo bekendgemaakt, er zal wel opmerkelijk veel Sahara-zand zijn op Bonaire. En dat betekent dat het zicht minder zal zijn. De eerste massastof uit de Sahara heeft woensdag de ABC-eilanden, dus ook Curaçao en Aruba, al bereikt.
Maar dit weekend zal het vooral prominenter aanwezig zijn. Mensen met allergieën en ademhalingsproblemen worden geadviseerd hiermee rekening te houden. En dat geldt ook voor Curaçao en Aruba. Even een break, dadelijk meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. Na ano 2009, família Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wagnos Awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de no menos 120 cubos por hora. Curta explicação de Ready Mix Batching Plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclado, dingen mixer die planta e não dingen terug. We beginnen met honkbal, want de selectie van Curaçao heeft gisteren de eerste wedstrijd in de Serie del Caribe gewonnen. Dat gebeurde in Miami. De Curaçao Suns, zoals het team in dit toernooi heet, was te sterk voor Mexico en Curaçao won met 6-5. Serie del Caribe is een toernooi waarin kampioenen van de grootste wintercompetities het tegen elkaar opnemen. Het vindt plaats in Miami en in de selectie van Curaçao zitten 7 spelers met ervaring in de Major League en meer dan 15 die international zijn voor het team Kingdom of the Netherlands. Naast Curaçao en Mexico doen ook Nicaragua, Puerto Rico, Venezuela, de Dominicaanse Republiek en Panama mee. Dan gaan we naar de speech van Edson Hato, de nieuwe vertegenwoordiger. Hij stelde zich gisteren voor tijdens een inauguratiespeech. Hij legde uit wie hij is en hij sloeg een brug naar de toekomst van de eilanden. Kijk naar dit gedeelte van de speech van de nieuwe vertegenwoordiger. Laten we beginnen bij het begin. Wie is Edson Hato? De oudste zoon van een Jehovah-getuige pastoor, jammer genoeg overleden. En van een vrijgevochten vrouw, nog steeds mijn moeder, Mayra Hato. Eén ding wat bij ons altijd gold: als je een droom hebt, als je iets wilt, dan moet je ervoor gaan. Niemand zal het je geven, je werkt er keihard voor, want anders het valt niet in je schoot. En dat heb ik toch wel in mijn familie te danken. Daarnaast ben ik een Judy Curaçao. Een Judy Curaçao dat weet wat het is om rond te lopen zonder dat je je eigen geschiedenis en achtergrond goed kent en weet. Een Judy Curaçao die heeft gewerkt in organisaties en omgevingen die vrij wit waren en daarin succesvol moet zijn, tegenslagen moest hebben. Een Judy Curaçao dat weet wat het is om rond te lopen zonder je eigen identiteit te onthullen omdat je bang bent dat je uitgesloten wordt. Dat is de Judy Curaçao die hier voor jullie staat. Eén ding heb ik geleerd: verschillen maken je krachtig. In tegenstelling tot wat wij allemaal denken, dat verschillen ons moet scheiden, denk ik dat dat juist de bron is van je kracht. Dat is de bron van waaruit wij moeten werken. Dat maakt ons krachtig. En als je weet wat die verschillen zijn, wat je kracht is, dan zijn de mogelijkheden oneindig. En nu komt het. Onze eilanden, Aruba, Curaçao, Sint Maarten. Wat is de kracht die wij hebben? Onze mensen zijn creatief.
Onze mensen maken van heel weinig heel veel. Onze mensen weten wat het is om weerstand te bieden. Maar onze mensen weten ook wat het is om door te zetten. En af en toe heb ik niet het gevoel dat wij deze krachten erkennen, doorleven en daarvoor staan. Ik hoor te veel, we zijn klein. Maar kijk nou hoeveel talenten we hebben gegeven aan de wereld. Honkballers, wetenschappers, zakenmensen. En hoe kunnen we zeggen dat we klein zijn? Ik snap dat niet. En later vandaag plaatsen we de hele speech op de website van Extra. Dan kunt u zien wat Edson Hato heeft gezegd bij zijn kennismakingsspeech. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want bij een zware brand veroorzaakt door een gasexplosie zijn in een buitenwijk van de Keniaanse hoofdstad Nairobi minstens 3 doden en 270 gewonden gevallen. U ziet op de beelden dat het ging om een enorme explosie. 2 van de dodelijke slachtoffers bezweken in een ziekenhuis. En volgens de woordvoerder van de brandweer ging het om een explosie van een vrachtwagen geladen met gasflessen. De explosie veroorzaakte een enorme vuurbal die zich wijd verspreidde. De oorzaak is nog onbekend. Er wordt wel gevreesd dat er veel meer doden en veel meer gewonden zullen vallen. Maar u ziet in ieder geval op de beelden dat het een enorme impact heeft in deze wijk bij Nairobi. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik wens u een heel prettig weekend. Maandag zijn we er weer met meer nieuws en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens. Dag.